welcome. This is Liefde Lezing for the month of Maart for de aarde mensen. Dat is voor de Stier, Maagd of Steenbok mensen. Nou, niet vergeten individual lezen voor de Stier, de Maagd en de Steenbok. Use the link beneden. There's a timestamp that you can keys for your individual lezen, okay? Nou, de maand van liefde voor jullie is dat zeer positief. Ik zie een offer of liefde kom in voor jullie aarde mensen. Dus eerst doen wij de algemeen voor de maand en dan gaan we even bekijken de Stier, Maagd en Steenbok. Dus sommige van jullie wordt gevraagd de hand in de hand te verliefd. Dus jullie wordt verliefd of gevraagd de mensen om te gaan trouwen, oké? Dus this is positive, whatever the issue, de situatie is. Je wordt aan te gaan, je wordt gevraagd aan te gaan trouwen, oké? En dat is zeer positief. Heel veel communicatie in een relatie in deze maand en dat is best wel positief. Sommige van jullie dat was op zoek en sommige van jullie ook professional mensen. Ik zie attractiveness. En ik zie dat sommige van jullie ook professional mensen moeten gaan reizen voor zaken. En je ziet heel attractief uit. Ik zie dat sommige van jullie maken mensen. Sommige van jullie dat is op zoek naar iemand met geld, financieel stabiel. Daar kom je achter. Ik zie jullie maakmensen in deze maanden, especially rijke maakmensen. Je ziet heel attractief uit. Ik chic. De energie van liefde is zoiets dat het draait around jou, especially voor de maakmensen. En voor de mensen dat is op zoek naar iemand met geld, dat gaat even komt voor jou uit te komen in this month voor jou. Omdat er zijn mannen hier around dat is op zoek naar liefde, oké? Whatever the issue is, ik zie dat de energy around jullie is zeer krachtig. Is zoiets als je straal uit liefde, oké? Sommige van jullie zoiets als je hebt je hart gesloten. En het effect de chocolate brown man of het effect dat sommige van jullie gesloten je hart af van een andere cultuur, een andere ras. Misschien heeft deze persoon jouw pijn gedaan of zo. Maar in deze maand is zoiets als de mensen tussen 25 tot en met 50 heb je hart gewoon afgesloten. En ik effect meestal van jullie mannen. Whoever it come up, ik effect de mannen dat je hebt je hart gewoon afgesloten. This is de 9 van Pentacles. En this is jullie energy. En het is voor de man en vrouw tussen de leeftijd van 15, zeg maar 25 en 50. En je hebt je hart gesloten af naar de liefde. Nou, dames, jonge dames, word voorzichtig wat je zit om te doen, oké? Er is iets wat dames niet van op de hoogte. Als je bent jong en je gaat slapen, rondslapen met iedereen en iedereen, als je ouder wordt, niemand wil je hebben. En het probleem is dat je slaapt rond met iedereen en mensen bekijken zoiets als, ja, je bent met deze persoon, dat persoon. Mensen hebben geen respect voor jou, oké? En whatever the issue is, iedere keer zit het aan je vriendinnetjes te vertellen. En je vriendinnetjes zit achter je rod om te roddelen. Hou hier op, jonge dame, oké? Niet alles wat je vertelt en alles wat je doet, moet je aan je vriendinnetjes vertellen. Omdat die zit achter je rug om te roddelen en vertel alles wat je hebt gedaan en met wie en zo. Hou je informatie aan jezelf, oké? Als je wil even daarover gaan praten, ga even naar Psychic Line gaan bellen. En je weet dat je informatie blijfwaard is. Maar stoppen met alles aan je vriendinnetje vertellen. Omdat ze zit gewoon achter jou om
te roddelen over wat je hebt verteld, wat je hebt gedaan. Oké? Dat is een grote fout wat een mens doet. Even te vertellen over zijn seksleven aan anderen. Het is gewoon niet goed, omdat mensen gebruiken tegen jou zonder dat je het weet. Oké? Dus, jonge dame, even rustig aannemen. Iedereen zit te kijken. En niet zo over de plaats, omdat iedereen zit jou om te bekijken wat je doet. Weet je, soms krijg je geen relaties, omdat de mensen dat vind je leuk, zit je altijd te kijken. Zie precies wat je zit te doen, met wie en dat soort van dingen. En dan mensen hebben een slechte beeld over jou. Dus vanaf daar. Wees voorzichtig nou, oké? Je bent jong. Wees voorzichtig echt wat je doet. Dus, daar is kort term. Daar is huwelijks dat gaat gebeuren voor jullie. We gaan beginnen. We gaan even kijken de stiermensen. Dan de Maart, dan de Steenbok. Oké? Oké. Dus. Ik zie dat sommige van jullie gaat even weg. Misschien een weekend weg. Oké? Ik zie huwelijk. Ik zie sommige van jullie gaat in een heel kort relatie met een stier maken. Met een stier, een Steenbok persoon of een weeskal persoon. Heel kort relatie. However dat komt op, is zoiets als, ik heb een kort huwelijk, maar heel kort, omdat het heel stil is dat over. Ik zie sommige van jullie wel op tocht naar een lange weekend met een maag of met een crave persoon. En dat is best wel goed. Dus positive alignment van energies. Ik zie dat jullie gaat heel leuke tijd gaan hij met een vis of een scorpion. Je gaat even genieten met een vis en een scorpion. However, meneer, misschien uitstappen en dat soort van dingen. Ik zie sommige van jullie was getrouwd of was aantrekkelijk met een Leo of een weeskal. En nou, ik zie dat je gaat ze verlaten. Oké? Dus als je was getrouwd met een Leo of een weeskal, ik zie je maken een eind naar deze relatie en je gaat richting een vis of een cancer, oké? Dus dat is best wel positief, omdat is de aarde mensen. Dus dat komt best wel goed uit voor jou. Dat is zeer positief. Inzicht dat Leo is geen goede match voor jullie stiermensen, oké? Leo is niet een goede match. Nou, ik zie onverwacht, sommige van jullie gaat een boodschap ontmoeten, onverwacht. En deze boodschap was gestuurd in je leven voor een reden. Dus een boodschap, onverwacht ga je een boodschap ontmoeten, oké? Release de ex. Jullie moeten release een waterman, een weeskal en een boodschap. Dus sommige van jullie hebben een issue waar je houdt vast aan je ex. Als je was in een relatie met een waterman, een weeskal of een boodschap, je moet de ex release. En als je release deze mensen, komt een boodschap en een crave in je leven, oké? Jullie hou vast aan de ex en je moet je ex verlaten. En dat is best wel goed, omdat het is zoiets als jullie hebben deze mensen dat je houdt vast aan. En als je houdt vast aan je ex, je kan nooit verlaten jezelf en kies voor een nieuwe relatie, omdat je houdt om deze persoon en je moet je hartchakra genezen van de pijn. En je houdt vast aan je ex. En als je verlaat de ex,
dan komt een boodschapperpersoon of een crave persoon in je leven. En dat is best wel goed. Ik zie sommige van jullie komen in aanraking met een hele rijke persoon. Ik zie de romantic feeling is daar. Maar dit komt zo, het says, je bent in gewoon de relatie. Je creëert de romantic feelings voor geld. Je weet wat dat is. Nou, het is jouw lichaam. Maar ik zie dingen anders. Want onze lichaam is heilige. Maar ik zie romantic gevoelens. En daar is de speling van geld. Dus sommige van jullie kunnen gewoon in een relatie gaan om financial stability te krijgen. En however this speelt, als je bent in een relatie met een ram of een weeskal, het is alleen voor geld. Dus als je voelt, zoiets als een ram of een weeskal is zeer romantisch tegen jou. Het is alleen voor geld. However, deze mensen opkomen in een relatie omdat jullie zijn stiermensen, oké? En jullie zijn altijd financieel stabiel. En deze mensen, een ram en een weeskal is in je leven alleen voor geld. Als je wil in een relatie, de kreef en de maag mensen is goed voor jou. Ik zie dat deze mensen, de romantic feeling, wat de kreef en de maag voelt voor jou, het is echt. Oké? Dus wees voorzichtig, dames en heren, omdat mensen wil gewoon. En je moet weten omdat je voelt. Als is een weeskal of een ram, het is altijd voor geld. Oké, deze mensen, die houden zoveel voor geld, ik weet het niet. En jullie zijn stiermensen, je werkt hard voor je geld. Dus wees voorzichtig met wie. En als je realiseert dat je bent niet helemaal knap, maar deze persoon is heel romantisch met jou, is gewoon voor je geld. Dus realiseer dat. Omdat dat is hoe mensen zijn. Ja, ik kan het niet voorstellen. Maar ik heb genoeg gezien mijn hele leven om te snappen dat mensen wel alles doen wanneer het komt voor geld. En zo ben ik niet. Ik vind het zo verschrikkelijk dat mensen kunnen elkaar gebruiken gewoon om geld, dat soort dingen. Hoor niet in mijn staartje. Oké? Dus stiermensen, hou vast aan je geld en word voorzichtig wie je laat in je leven. Oké? Nou, we gaan even kijken naar de relatie met de maagmensen. Nou, maagmensen, wat zit hier, especially voor jullie vrouwen, 25 tot en jullie vrouw 25 jaar en ouder. Wat zie ik hier is dat either u zelf hebben, so it says je gaat een waterman of een crave, oké? Nou, als jij bent in een relatie met een waterman of een crave persoon, wees voorzichtig dat die zie iemand anders, oké? Het is zo, het is, daar kan een derde partij. Dus voorzichtig daarmee. Ik zie control issues, dat sommige van jullie hebben mee te maken met control issues met een Steenbok en een crave. Dus sommige van jullie wie zijn in een relatie met een Steenbok of een crave, have control issue met deze persoon. Zit de persoon jou te control of de persoon control jij of jij control de persoon. Maar het is een Steenbok of een crave persoon, oké? Dus voorzichtig wat jullie dames doen. Jullie dames, het kan zijn dat als je bent in een relatie met een waterman of met een crave, dat daar komt verandering in de relatie. Dus wees voorzichtig daar, oké? Wees echt voorzichtig daar. Tweeling vlam relatie komt op voor jullie maagmensen. Dus is best wel goed. En het is moeilijk. Sommige van jullie is in een tweelingvlam relatie. En het is best wel moeilijk, maar geef niet op, omdat dit is de relatie dat je bent op wacht. Oké, het is geen makkelijke relatie, maar geef hier niet op aan de relatie. Sommige van jullie
een vis of een kreeft is je tweelingvlieg. Oké? Ja, als je bent in een relatie met een vis of een kreeft, het is je tweelingziel. Oké? Dus realiseer dat. Geef niet op aan je relatie. Als je bent in een relatie met een kreeft, het is best wel een moeilijke relatie, maar geef je hier niet op. Als je bent in een relatie met rammensen, laat het los vanwege doordat deze persoon, je bent aarde, je mag niet met vuurmensen in relatie, omdat het is geen goede relatie, oké? Je komt uit met gewoon veel meer pijn dan je gaat daarin. Zoek op waterenergie mensen, omdat je bent aarde. Dan voor jullie professional dames, zeg maar 35 en ouder. Ik zie bepaalde issues in een relatie waar je moet opletten. Als je bent in een relatie met een weeskal, ik zie dat daar zijn bepaalde red flags. We noemen het rode vlag. En de rode vlag is bepaalde situatie dat je denkt, nou, dit is niks voor mij, hè. Dus dat soort van situatie. Dus als je bent in een relatie of een huwelijk en je ziet bepaalde situaties zoals, ja, wees voorzichtig. Oké? Sommige van jullie, als je bent op zoek naar een relatie, ik zie een nieuwe relatie komen in, waar sommige van jullie wordt verliefd op een scorpionetje. En sommige van jullie wordt verliefd op een kreeftmensen. Oké, dus dit is wat wordt gespeeld voor jullie. Dus jullie moeten hier voorzichtig op wat je doet. En wees echt voorzichtig op wat je doet. Oké? Dan hebben wij reis. Sommige van jullie gaat op reis. However that is, misschien sommige van jullie gaat op reis voor werk of dat soort van ding. Ik zie dat sommige van jullie laat jezelf los van een relatie met een Leo. Ik zie dat je behind een relatie met een Leo. Voor sommige van jullie, whatever the issue en de situatie is, als je gaat op reis, je gaat even ontmoeten een vis, een stier of een tweeling. Dus zeg maar dat je gaat op reis voor werk of zo. Je gaat ontmoeten een vis, een stier of een tweeling. However dat is en however dat is gespeeld, dit is de mensen dat je gaat even ontmoeten als je op reis. Dus ja, ik kan met de vliegtuig, ik kan met de boot, als je moet weg voor werk, je gaat deze mensen ontmoeten. Sommige van jullie gaat jezelf vrij je gaat jezelf echt jezelf vrij van een relatie, omdat je komt achter dat als je bent in een relatie met een Leo, je gaat zelf vrij van deze relatie. Als je bent in een relatie met de kreeft, je gaat even achterkomen dat deze persoon is met een Leo. Je behind de relatie en je wil niks meer. Dus weet je, relaties zijn echt moeilijk, dames en heren. Er is geen vraag hierover. Relaties zijn echt moeilijk. Er is geen vraag hierover. Relaties zijn gewoon moeilijk. Oké? En als je probeert om je relatie te verwerken en als mensen niet werken aan zijn relatie, dan je kan het vergeten, omdat niet twee mensen zijn hetzelfde, oké? En dat is wat speelt. Dus ik zie control issues. Ik zie dat sommige van jullie gaat iemand echt ontmoeten. Dit is een stierman. En deze man is heel goed met family. Dus misschien ontmoeten je deze persoon. Je hebt alle family. Misschien ben je gescheiden. Je hebt alle family. Maar deze persoon neemt on the role als een stepvader of zo. Zonder dat je, of niet als een stepvader, maar gewoon neem de role on. Als je bent in een relatie met een Leo, hij gaat zijn familie niet verlaten voor jou. Dus vergeet het. Oké, er is some deceptiveness at speel. Dus laten we zeggen, je hebt een Leo ontmoeten en hij is getrouwd. En
Als dus Leo is getrouwd met een kreven, die verlaten elkaar niet. Oké, dus die gaat zijn familie niet kapot maken voor jou. Dus dat moet je van weten. Vertrouw in een relatie met een scorpion. Als je bent in een relatie met een scorpion, vertrouw in dat relatie. Oké, vertrouw dat als is een relatie met een scorpion of een relatie met een kreefpersoon. Heb vertrouwen op dat relatie. Oké, vertrouw dat de persoon houdt van jou. Oké, dus heb ik gezegd Steenbok? Ja. This is the energy for the Steenbok. Oké, dus vertrouw dat de persoon is echt echt gek op jou, oké? Dus ik zie control issues voor jullie Steenbok. However it comes up, so it says jullie Steenbok, als je bent in een relatie met een vis of een stierpersoon, ik zie deze persoon probeer je te controlen, oké? Dus ik ken het door de droomtijd of zo, dat een vis of een stier probeer je om te controleren via de droomtijd. Ik zie heel veel passion dat jullie Steenbok krijgen met een maag en een kreeft. Zo heel veel passion. Dus wees voorzichtig wat jullie doet vanwege doordat ik zie via de droomtime dat een vis probeer je te controleren. However, that issue and that is een vis probeer je echt te controleren via de droomtijd. Maar ik zie heel veel passion met een maag en een crave persoon. Dus ik zie dat sommige van jullie hebben misschien in een passionate relatie met de maag. Ik denk niet, ik denk dat is iemand dat je ziet af en toe. Ik zie het zoiets als een open relatie. Maar ik ken een maag of een crave. Oké, en het is good. Ik geniet daarvan. Ik zie dat sommige van jullie gaat echt en misschien een ander koppel, als je bent op zoek naar een ander koppel, ontmoet je een ander koppel dat is een Leo en een stiermensen. Dus als jullie is op zoek naar koppels te gaan koppelen op en dat soort van ding, jullie gaan echt ontmoeten een Leo of een stierkoppel. En ik denk dat ja, jullie kan goed overweg en jullie gaan genieten van elkaar. Dus whoever dat is voor jullie. Maar jullie gaat echt een stierman ontmoeten. En deze man gaat echt in je leven komen. Misschien gaat je scheiden van een Leo. Maar kies voor de stierman en niet voor de Leo. Oké, het is niet goed met Steenbok en stier. Het is geen positive relatie. There is some issues, family issues. Sommige van jullie misschien worden mishandeld toen je was een kind door een boodschapperpersoon, een weeskaalpersoon of een kreefpersoon of een vispersoon. En nou eindelijk komt genezing. Dus misschien word je mishandeld of seksueel misbruikt door een van deze mensen. Ik zie dat nou je gaat genezen voor jezelf even. Genezen voor jezelf binnen gaan halen. En dit is best wel goed. Oké, dus is een maand om te genezen. Zoals je familie heb je seksueel misbruik. Je gaat genezen daarvan hebben. Nogmaals, als je is in een relatie met een crave of een Leo en die zijn getrouwd samen met de familie, die verlaat zijn familie echt niet. Dus realiseer wat is hier en wat is gespeeld. Trust in de relatie tussen, als je bent in een relatie met een scorpion of een crave person, een scorpion of een crave person, het is een goede relatie. Gewoon vertrouw op in de relatie. Gewoon niet denken altijd dat hij zit iemand anders te zien of dat soort van dingen, oké? Just vertrouw daar in de relatie. Vertrouw in de relatie. Oké, ik zie communicatie. Sommige van jullie communiceren met mensen van een vorige leven. Ik zie heel veel communicatie met andere Steenbok mensen, maar met stiermensen. Ik zie ook dat jullie
wordt communiceren met een kreef. Nou, ik zie dat iemand van het verleden of van de vorige leven, een vispersoon en een weeskal komt terug in je leven. Een vispersoon en een weeskal komt terug in je leven. Oké, dus dat is echt duidelijk. Ik zie Saturn, waar dit is de Steenbok. Jullie Steenbok zit te communiceren met andere Steenbok, omdat ik denk dat jullie zijn op zoek naar de harde mensen. Omdat het zo is als je gaat naar de ondersteerbel mensen, het is jou niet gelukt. En ik zie dat je richting je eigen steerpersoon. Dus ik zie steer en kreef. Dus als je date onder Steenbok mensen, kreef mensen of steermensen, het kan een goede relatie is. Oké, dames. En ik zie heel veel communicatie tussen u, whether it's same sex of whatever manier, omdat same sex alles apply voor hetzelfde normaal voor iedereen. Dus een same sex relatie of morgen relatie, het is hetzelfde. Dus heel veel communicatie. En is zoiets als je voelt, zoiets als ja, laat me deze mensen uitproberen in mijn leven. Pastleven relatie. Sommige van jullie gaat een vispersoon ontmoeten en je komt achter dat je hebt zoals als je kent deze persoon van een heel lange tijd, een vis of een weeskal, oké? En deze zijn mensen dat je ken en weet vanuit het vorige leven. En dit is best wel goed, omdat je krijgt gewoon balance daarin. Het wordt een zeer positief maand, dames en heren. Geniet hiervan. En ik spreek jullie volgende maand. Het is liefde voor Steenbok this year is geen goede jaar voor liefde. Dus focus en create heel veel financial abundance. Namaste.